Het asielziekencentrum in Burgum inget tenij als een reguliere nijbouwwiek. Er staan nu 63 relatief romme en vriendelijke wenningen. De huizen binnen Hiondal van deze tijd. Dwarsem en energiezuinig. Je ziet allemaal grijze kasten, dat zijn de waterpompen, er zijn zonnepanelen geplaatst. Dus het gaat over vloerverwarming, dus het is eigenlijk helemaal van deze tijd. De woningen zelf zijn voorzien van allemaal mooie warme kleuren. Dus eigenlijk zijn de woningen aan de binnenkant veel gezelliger en huiselijker geworden. De oude wengebouwen wien volslijn afskreun en moesten daarom vernaaid worden. Zolang ter werken waard zitten de bewoners in tijdelijke units. En dat wie betieden best dreig. Daar hebben de mensen bijna een jaar gewoond en ook wel wat vertraging door het COVID-jaar. Dus ik moet eerlijk zeggen, dat is wel lastig geweest voor de bewoners om daar echt een jaar te wonen. Maar dat hebben ze heel goed gedaan en ik denk dat de bewoners het ook goed volhielden, omdat ze natuurlijk zagen wat er voor hun gebouwd werd. Bij de ontbleting van een kunstwerk maken toch de bewoners wat het na je AZC officieel iepenen. Onder de onwijzigen wienen wel wat bewoners, maar de meesten van haar volgen de iepening vanuit huis. Nevens bakker binnen de meesken wies mij haar na je plak. Vooral de kleurtjes en hoe het eruit ziet. Wat ze heel erg prettig vinden is dat het geluidsdicht is. Ze wonen natuurlijk met meerdere gezinnen in één woning. En dan heb je wel eens geluidsoverlast. Maar het is zo goed geïsoleerd dat het rustig wonen is. Dat vinden ze heel fijn. Wennen is natuurlijk de energiezuinige maatregelen zoals de warmtepomp, vloerverwarming. Bewoners zijn natuurlijk gewend om de kachel eens even een beetje op te stoken. Dat kan niet meer. Maar nu na een poosje en wat voorlichting merk ik dat eigenlijk heel fijn vinden om hier te wonen. Er is in het AZC plak van zo'n 600 meesken. Landelijk is op dit stuit ook verlet van plak van meesken uit Afghanistan. Maar in Burgum zullen zij vereerst net opvangen worden. Dit is een locatie die vertrekgerelateerde bewoners opvangt. En zoals u zult begrijpen zijn dat de Afghanen niet. Dus die zullen hier niet direct geplaatst worden, nee.